Welkom bij een nieuwe setup video voor F1 2021. Vandaag deel ik mijn setup voor Engeland en wij gaan rijden met de W12 van Mercedes op Silverstone. Helpen deze video's jou met F1 2021? Geef de video dan een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal als je nieuw bent om zo altijd op de hoogte te blijven van mijn laatste setup video's. Laten we beginnen. Zoals de titel al aangeeft is dit geen pure hotlap setup voor Silverstone. De setup is absoluut snel over 1 ronde. Maar ik heb de setup gemaakt met de race in het achterhoofd en dat was nog een flinke uitdaging. Engeland is een lastige baan waar je een hoge topsnelheid wil halen, maar je hebt ook flink wat grip nodig voor de snelle bochten, zoals Cops, waar het dit weekend helemaal fout ging tussen Max Verstappen en Lewis Hamilton. Daarnaast heb je ook genoeg downforce nodig voor de eerste 3 en laatste 2 bochten. En dit zorgt ervoor dat een goede setup vinden voor Engeland nog vrij lastig is. Ik had al vrij snel een snelle setup gevonden, maar deze was net iets te instabiel voor in de race. Vooral in Cops gleed de achterkant nog wel eens weg en daardoor had ik totaal geen vertrouwen in de setup, helemaal niet in de race. Dus we zijn teruggegaan naar de tekentafel en daar hebben we een paar aanpassingen gemaakt aan de setup om de achterkant wat stabieler te maken, zonder dat je veel rotatie verliest en ik denk dat dit goed is gelukt. Nu vind ik de setup ideaal voor een race, of dit nu via mijn Team Career Mode, een league race of gewoon een snelle Grand Prix is. Met deze setup heb je een goede setup waarmee je kan vechten voor de overwinning. We komen net iets te wijd uit Maggots, Beckett en Chapel. Hierdoor missen we wat snelheid op het rechte stuk wat ons flink kost. Daarnaast heb ik deze setup aangepast naar een hogere vleugelafstelling, waardoor we nog meer tijd verliezen op het rechte stuk. Ik denk niet dat er veel meer frustrerende dingen zijn dan de tijd zo op te zien lopen en je kan er niks tegen doen. Maar we hebben wel veel meer vleugels staan, zodat we in de laatste bochten weer wat tijd kunnen pakken en dat doen we gelukkig ook. We komen uiteindelijk over de finish met een 1.25.450. Dan gaan we door naar de setup. Zoals eerder gezegd rijden we met vrij veel vleugel, namelijk 7-8. Differentieel op Silverstone is 85 en 53%. Camber en toe staan op 2,6, 2,0, 0,07 en 0,23. De ophanging is 2,6, 2,5 en 4,8. De remmen, zoals op de meeste banen, op 100 en 56%. Tot slot de banden op 2,2 aan de voorkant en 2,7 aan de achterkant. Heeft deze setup jou geholpen? Geef de video dan een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal als je meer F1 2021 race setups wil zien. Succes op Silverstone!